is cool. Hallo, goedemorgen. Good morning. Ik ben hier met Charlotte Bouwman. Hallo. En we gaan vandaag iets nieuws doen in mijn vlog Instagram influencer carrière. Vandaag ben je fashionista. Vandaag ben ik fashionista, want we zijn namelijk uitgenodigd voor de designer vintage sale. Ja. Allemaal hele dure merken voor bodemprijzen. Zeg maar de marktplaats van de designer vintage. Ja, we hebben een soort van stiekem agenda, tenminste ik. En dat is namelijk dat waarschijnlijk Connie Breukhoven komt. En Connie's Power. Connie's Power, daar ben ik toch wel lichtelijk gefascineerd door haar Instagram. Goedenavond, lieve Insta-vrienden. Ik denk dat iedereen wel voelt wat een speciale warme band we hebben met elkaar. Het is een open, eerlijke Insta. Nou, ga eens even opstaan, Con. Laat eens even zien hoe je eruit ziet vandaag. Doei, doei! Doei, doei! Doei! Ik heb overal van die autootjes gezien, van die bureaus. Dus ik heb geen kenteken, anders hadden we al extra spyware. Ja, dus ik zit enorm al, heb ik al zitten kijken van is ze er. Maar zo is ze nog rustig. Er zijn hier genoeg bureaus. Laten we naar binnen gaan, naar het epische festijn. Oh ja, we mogen dus ook een uur eerder naar binnen, omdat we... Nee, jij. Omdat we influencer zijn. Dit zijn allemaal oud-collega's. Die gaan alleen maar denken, wat doet dat mens hier weer? Nou, laten we gaan. Ja. Ik ben hier ook eerlijk gezegd nog nooit van mijn leven geweest. In het Amstel Hotel niet? Nee, nog nooit. Oh, wat? Oh mijn god. Oh mijn god, het is 10:00 AM. Oh my god, what's that? Nou ja. Ik zeg nooit nee als het aangeboden. Nee. Ja? Nou, dan gaan we. Hatsé. 10:00 AM. Oh nee, zo 9:08. Nu even de Connie er schoon zo na. Oh, kijk wat een lekkere macaron. Moet je nou kijken, Charlotte, lekker. Oh, Connie, daar heb je er nou 5. Deze zou ik wel leuk vinden, maat 43, maar dat hebben ze niet. Kan je dus een soort condoompje omheen laten zetten, hè? Nee. Nou, bij een schoenmaker, die doet ook de schoenen van Patricia Pai, zegt hij. Lekker discreet. Ja. Er staat opeens een paar Louboutins bij hem op de ding. Nee, hier kan je dan zo'n condoompje omheen laten zetten. En dan, als je dan in een stoep laat hangen, dan is het niet gecharacterisch. Oh, slim. Dus ik ga nu kijken wie er nog meer condoompjes zet. Maar volgens mij hebben ze er allemaal afgehaald. Grote maakt het gewoon deze tas winnen. Die ik niet deel, maar... Charlotte wel. Ja, moet ik ook weer doen? Moet ik weer vasthouden. Maar het ding is, als we die tas winnen, dan kunnen we hem verkopen, dan kunnen we op City Tour. Oké. Weet je hoeveel hotelnacht in Cadiz je hiervan kan betalen? Charlotte werkt dus in de film. Ja. Maar je vertelde net even zo tussen neus en lippen door, oh ja, heb ik Woody Allen geïnterviewd. Ja. Nee, ik heb hem niet geïnterviewd. Ik moest de interviews regelen. En dan ga je onderhandelen met het Amstel over zo'n ruimte. En dan zit je als... Hij wil niet aan zo'n tafel zitten. Kan die tafel weg? Dat soort dingen. Wat is de meest favoriete celeb die je ooit hebt ontmoet tijdens je... Ook Keanu Reeves. Nou, toen ik nog voor Glamour werkte als filmredacteur en aan dingen, toen heb ik hier... Oh my god. Ik heb hier wel... We hadden hier het openingsfeest van Glamour. Het was Juliette Lewis. Ik ging optreden op een boot. Spiegelbeeld, vertel eens even. En ik ken Charlotte dus via Jelka. Ja. Want Charlotte die reisjes ook meegeveel. En als je zo op vakantie gaat, moet je altijd Charlotte Bouwman even raadplegen. Hi. Wat is dit allemaal? Ik maak wat leuke nail art. Nail art? Ja. Charlotte, wil je dat? Ja, duh. Ik ga alvast mijn nagel doen, oké? Ja, maar kan ik mijn tanden? Mijn vinger doen. Ja, ik ga 1 vinger met Chanel, denk ik. Nee, voor Fendi, voor Fila, is zo'n randjes. Nee, ik doe wel dan als je... Wat zou Connie doen? Je bent wel al Chanel. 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 Chanel en zwart goud. Zwart goud. Alsjeblieft.
Oh, wat geweldig. Kijk, kom. Kijk eens hoe mooi. Geweldig. Geweldig. Kijk, nu is het 11 uur geweest en nu staat het hier bommetje vol. Dit is The Price is Right met Doug van Dijk. Dit is denk ik 200 euro. 295. Nou. Dit kekke jasje. Leuk voor op wintersport. 350. Hij is van Junior Gauthier. 350. 350. 295. Oh, nou koop je. Koop je. Ik heb hier een Saint Laurent Paris. Lak helemaal in. 400 euro. Met een 400. En wat is het? Wat is het? 795. Oh. Wat denk je dat deze riem kost? Ik denk 200 euro. Tada! Oh, mijn god. Is het echt goud of zo? Ik denk het. Misschien kan Jelka er nog een leuke ketting van smelten. Ik heb ook het idee dat iedereen door mij heen prikt. Zo van, hoe kom je hier? Wat doe je hier? Je voelt je een beetje pretty woman nu. Ja. You're obviously in the wrong place. Please leave. Want dat ze je eigenlijk niet willen verkopen. Nou ja, ook, ja, dat, maar ook dat ze zo kijken van... Nee, dat is geen Chanel jas, dus dit is een wannabe. Ik heb ook gewoon weer voor Island aan, hoor. Kerst. Ze zeiden bij Glamour altijd patat met champagne. Ja, en ik ben een patat, dat is nu duidelijk. Kijk eens hoe lekker en gevrijd, hoor. Lekker! Heerlijk, prikkie. Maar dit is een beetje het leven van Connie, hè? Dus, ja, in de watten gelegd worden, je nagels laten doen. En moe zijn, ik ben ook moe, hoor. Drinkt Connie eigenlijk? Ja, heel veel. Hij wilde wijntjes. Kijk eens wat Connie heeft gehaald voor je. Wijntjes. Half twaalf. Hij gaat op Connie achter. Oh ja. Is Connie? Waar is Connie? Echt alle stress opbouw voor niks. Nee, ik heb haar nog niet gezien. Insta Queen Connie is er gewoon nog niet. Dan wachten we even. Ja, nee. Zit Al. Ja? Heb jij van die breuk ook gezien? Ja, we hebben nu 7 kilometer door de stad gelopen. Ik wil koffie. Kijk, Charlotte, wat heerlijk. Kijk, even lekkere calorietjes. Oh, kijk. Oh, moet je nou kijken. Thee van Bali. Geweldig. Kijk. Kut, we gaan verliezen, Charlotte. Oh nee, we gaan verliezen. Hoe gaat de verkoop? Gaat het goed? Ik heb alleen maar mensen die achter elkaar willen afrekenen. Dus bij mij was het echt op een gegeven moment. Ja? Rustig. Durf te zeggen hoeveel het was? Waar zit je nu op? Ik denk 10 euro. 10? Dat is normaal. Normaal? 12, 10 euro. 10 euro. Verder verkoop. Oh, wat goed! Met inclusief Peter. Justin. Hier, echt Chanel. Justin. Dit is Justin's Nokia, zat hier ooit in. Wat loopt het beste? Chanel. Sieraden. Chanel. Stomme vraag eigenlijk, we hadden het kunnen weten. Het is alleen maar Chanel hier, dus ja, alles loopt natuurlijk wat Chanel beter. Chanel. Meneer, hoe vindt u dat uw spullen zo in de sale gaan? Oh, geen commentaar. Ik vind het hartstikke leuk hier, maar kan niet meer aan. Ik heb Chanel gezien voor 18 jaar. Ja, ik ook. Nou, we hebben het gehad. Ja. Het was heel leuk, we hebben alleen één grote teleurstelling. Connie! Was. Connie. Ze kon niet, ze was er niet. Nou ja, ze was waarschijnlijk gewoon heel druk met andere dingen. Ja, ik had er echt op verheugd, man. Ja. Als iemand weet waar Connie is... De is wel weg, hè? Dus misschien was ze er wel stiekem. En nee, dat hadden we gezien, dat hadden we gezien. We hebben het gevraagd. Ja. Dus Connie, maak jezelf bekend. Mocht iemand van mijn volgers weten waar ze aankomende tijd is, let me know. Dan ben ik er ook. In de comments. Het was weer een belevenis.
Dat was het. Ja. Vergeet niet te liken en te abonneren. Het is gratis. En ik vind het leuk.